zijn we toegekomen. Hoe de fuck is Hans Antequiz? Nog één keer, hoe de fuck is Hans Antequiz? En we hebben massaal mensen gemaild naar mannekepaal@vtm.be met de vraag: Paul, kom bij ons langs, want we willen graag jou laten zien hoe mooi wij wonen. En altijd hebben ze weer bijzondere vragen of wensen of opdrachten. Dus wij gaan nu weer op pad met onze cameraman Kevin en onze man die alles regelt, Dieter. En we gaan naar Lichtervelde. En daar zijn al mensen die willen al zelfmoord plegen, zie ik. We staan bij Lichtervelde. Dat zwaai is al. Hallo! Zwaai maar terug. Oh, nu al geduwd worden. Nee, doe het raam maar dicht. Dieter Geel heeft het raam dicht moeten doen. Raam dicht, raam dicht. Het raam dicht doen, ja. Zo, daar is de lol verdwenen. Zo, we komen hier bij een grafplaats, zie ik. Er is een tuin met enorm veel vissen, zie ik. En een heel mooi, nou echt heel mooi. Laat even zien, Kevin, hoe mooi deze tuin is. Kevin, draai even om. Kevin, hoe mooi die tuin is. Heel mooi aangelegd. Het is echt een heel mooie opvatting. En dan moet je even naar rechts gaan. Kevin, naar rechts, dan zie je daar ook hoe de buurt het met de vuilniszakken doet. Hier links. Nee, links naar beneden. Ja, naar beneden. Die zitten ze gewoon buiten, de vuilniszakken. Het is gewoon een heel erg fijne plek. Ik heb het over Lichtervelde. En er woont Sabrine Diopere. Bel maar aan. Lachen. Welkom, staat al in het Belgisch. Ze hebben 2 belletjes. 1 voor... Nou, weet niet, voor 2 belletjes. Grappig. Enorm veel lawaai daar buiten. Kijk of ze open doen. Prachtige deur met prachtige spiegeltjes. En daar is, als het goed is, Wesley. Hi. Hallo, hallo. Wie bent u? Manneke Paul, zeker? Oh, volgens mij is er al iets verklapt of niet, Wesley? Nee, maar ik keek elke keer naar uw programma's. Oh, wat fijn. Ik zie dat je een enorme grote kerstbal hebt hangen in de micro kamer. herkend. Oh, kijk. Oeh, dat is je schoonmoeder, zie ik. Nee, dat is leuk. Dat is een leuke kat. Is het een kat of een hond? Ik weet niet wat het is. Wat is dat? Een nachtkat. Een sphinx. Oh, Sphinx. Wat een sympathiek hoofdje heeft ze, zeg. Nee, een sphinx. Een Sphinx? Ja, hoe heet ze? Oh, nog een kat. Oh, dat is een hond. Frodo. Hoe heet de kat? Eerst, hoe heet de kat? Frodo. Frodo. Oh, De kat heet Frodo. van in de band van de ring. Ja. Oké. En Tontje Pret. Ja, en hoe heet het hondje? Pretske. Pruske. Nee, Pruske. Pretske. Prutske. Gewoon een rommeltje. Pretske, ja. En je vriendin Sabrina heeft ons gemaild, als het goed is. Ja. Want het blijkt dat jij vogeltjes... Je hebt vogeltjes. Ja. Hoeveel vogeltjes heb Toch je? een paar. 50, toch? Ja, ietsje meer. 70 à 80 vogels. Met die poes in het huis, die Frodo. Ja, we hebben nog poezen, hè. Maar eet die poes dan geen vogeltjes? Nee, Nee. ze doet er niks aan. Mag je vogeltjes even zien? Nee. Ja, moet maar meekomen. Ik hoor je thuis alweer denken... Oh god, hij gaat weer naar het toilet toe met die jongen... om zijn vogeltje te laten zien. Maar die dode vogel hoef ik niet te zien. Ga maar naar je volière toe. Oh, er komt nog een meisje. Oh, dat is Sabrina, neem ik aan. Hi, Sabrina. Dat is de familie, die zitten heel gezellig bij elkaar. Nee, dat is Sabrina. Ja, dat weet ik wel. De rest is de familie. Hallo, Dat is Sabrina. Ja. Ik zie dat de boel nog geschilderd moet worden. Ja, een beetje aan het verbouwen, hè. Ja. Het ziet er leuk uit. Mooi, die draden ook goed weggewerkt. Kijk even naar boven, Kevin. Dat kun je ook doen met gewoon... als je geen dak wil, naar boven, Kevin. God, weer 2 poesen. Kijk hoe leuk dat het lekker geïsoleerd is. Hartstikke goed. Gaan we naar die folière. Sorry, Wesley. We gaan nu naar buiten. Niks. Sorry. We gaan naar buiten. Nee. Oh, hier zijn de vogels. Wat leuk. Ah, wat mooi. Ja. Wat mooi. Maar je mist nou nog 1 vogeltje, begreep ik. En dat is de oranjeborst, zwartborst, blackface zebravink. Klopt dat? Ja, dat klopt. Die zou je dolgraag willen hebben. Dat is een vogeltje dat ik al een jaar of... Ja, ik zoon er toch al 2 jaar achter en ik vind het nergens. Nee. Oh, ik heb hem er al gevonden en gedaan, maar
als je dan op reageren en doen, zijn ze meestal al verkocht en is ik veel te laat. Ja, nou, we hebben voor jou een oranjebos, zwartbos, blackface, zebravink hebben we in een pannetje liggen nu. En als je 3 vragen goed beantwoordt, dan haal hem uit het pannetje. Als je hem fout beantwoordt, dan vreten we hem gewoon lekker met z'n allen op. Dat is goed. Oké. We hebben een speciale assistent die het, als het goed is. Pino is bij jou nu binnengekomen. Pino. Daar komt Pino. God. Ook bij de betere... Bij de betere vuurbedrijven hebben die gehuurd. Oh God. Het is een Pino die een beetje onder de ziek is. Het is een beetje een zieke vogel. We hebben 3 vragen. En nou, als je 1 vraag hebt, dan krijg je een cadeautje. Met 2 vragen krijg je een goed cadeautje. Met 3 vragen krijg je echt de oranjebos, zwartbos, blackface, zebravink. Nou, daar ben je blij mee, hè? Oké. Ja, zeker. Goed, maak af. Oh, mijn blauwe geschelpte, gezemmen. Ja. Je mag met de zaal, je mag met je... Oh, mijn blauwe Geschelpte, Oh, mijn blauwe geschelpte. gezet me. Gezet me. Gezet me. En dan moet je verder zeggen. Gezet me. Oh, mijn blauwe geschelpte, gezet mijn lievelings, puntje, puntje, puntje. Klinkt op 5. In mijn ruif. Die kat is geen grote kluif. Als ik in de woestijn ben, ik stuif. Duif. Is goed geantwoord, lievelingsduif. Nou, knap, hè? Echt knap. Je hebt 1 cadeautje verdiend en als het goed is, is dat 20 kilo vogelvoer. Door Pino. Een lampenkapje gaat eraf. Vraag 2. Merci. Alsjeblieft. Vul aan met een vogelnaam. Presentator Bart de... Oei. Nee, dat is een uil. Bart de... Oei. Rijmt op flauw. Ik zuip me blauw Po. en mijn Bart de... Po. Ja, nou, fantastisch. Nu krijg je volgens mij een kweekbakje. Dan kun je vogeltjes kweken. Oh, het is een bak, zie je, een kweekbak. Dank je. Mooi, hè? Zeg meneer Pino, want anders kan Wesley niet mee met de microfoon. Nou, Pino denkt ook, ik hoor niks. We noemen haar ook wel de dove kwartel. U kunt Pino huren als u een goedkoop feestje nodig hebt, want dit pak moet alleen maar even gewassen worden. De derde vraag. Ga je er ook mee kweken? De laatste vraag, en dan heb je echt het vogeltje gevonden. Dan krijg je een oranjebos, zwartbos, blackface, zebravink. Noem dat gewoon een vogeltje. Hoe heet het populaire spelletje, Wesley, waarbij je boze vogels met een katapult op groene varkentjes schiet? Nou, als we dit niet weten, krijg je echt geen cadeau, hè? Wat? Boze... Hoe heet het spelletje Hoe noemen boze... waarbij je boze vogels met een katapult op groene varkentjes schiet? Worden jullie nou angry of worden jullie nou niet angry van deze... Angry. Helaas, het vogeltje wordt gebakken, Wesley. Ah ja. Want dit gaat echt niet goed. Ik stel een andere vraag. Hoeveel is 2 plus 2? 4. Ah, goed geantwoord! We hebben, als het goed is, hebben we het vogeltje met de vele namen hebben we. Als die is volgens mij stand-by. Het is echt een oranje borst, zwart borst, blackface, zebravinkje. Ja. Dat is deze. Ben je blij mee, Wesley? Ja, dolblij. Oké, nou, heb een hele fijne avond. En doe ze de hartelijk goed. Geef een applaus, Wesley en Sabine en de hele familie en de kat Frodo!